begint als het ware je in de weg te zitten. Zo groei je in awareness. Dus je moet je voorstellen, en dan moet het maar even zo, we hebben een leeg huis, wat eerst ramvol stond met allerlei rotzooi. En op een gegeven moment, door de satsangs te gaan doen, sleep je steeds meer uit dat huis. En ik zeg, nou, het moet op de brandstapel. Ik heb daar een brandstapel voor je gemaakt. En daar moet het op. Maar als hele discussies voeren we met z'n allen. Oh, dan hebben we zoveel discussie. Maar jij bent gehecht aan dat bankstel, weet je wel. Dat heb je namelijk pas gekocht en zo. En, oh, nee, dat moet ook op die brandstapel, weet je wel. Zeg ik, ja. Dan krijgen we heel veel discussie, want dat hoort ook in awareness. Je krijgt onherroepelijk discussies. Hebben jullie ze al gehad? Heb je al met me gevochten in je hoofd? Hoeveel keer ben ik al omgelegd? Hoeveel guillotines heb ik al aangehangen, ingelegen? Hoeveel koppen heb ik eraf? Maar er kwamen steeds meer koppen terug, hè? Hydra. Maar het is de fight die je hebt met jezelf. Dus je bent nog aan het, je bent aan het onderhandelen. Jouw ego is nog aan het onderhandelen. Je legt het nog niet allemaal buiten de deur. In ieder geval, maar jouw isness, jouzelf, is aan het groeien in je. En dat ego, dat heeft geen ruimte meer. Maar dat heb je niet door. Je zal merken dat je steeds progressie maakt. Als ik je bijvoorbeeld aanspreek, zal je sneller schakelen. Waar je voorheen in het verweer ging, of in de verdediging, sorry. Zal je nu niet zo snel meer sorry zeggen, maar je natuur blijven volgen. Maar dus je maakt progressie. Je merkt steeds een beetje meer wat niet echt is. Dus in dat hart van jou, in die wijsheid, je groeit in wijsheid. En je kan meer hebben, je hebt meer ziel, meer kracht in je, meer reikwijdte, meer flexibiliteit. Dat is eigenlijk de kracht. Waardoor eigenlijk jouw ego in dat huis niet meer past. Dus je moet je voorstellen, in Assepoester was de peetmoeder, die deed met een grote pompoen, maakte ze de pompoen een koets. Weet je wel? Weet je nog? Ken je het nog? Of zijn jullie allemaal, Sprookje, Assepoester, ken je meer? Efteling, nog een keertje naartoe gaan, weet ik. Nee. Ja? Assepoester, dat was heel zielig. Moesten het as en zo. Zijn jullie nog wakker? Ja, fijn. Dus Assepoester en dan kwam de petemoei en daar ging ze koets van maken, weet je wel, zo'n pompoen zo. En de muizen werden paarden. Ken je niet meer? Zo leuk. Echt? Nee, jullie lezen natuurlijk allemaal hele zware pillen met awareness en zo. Oké. Nou, ik lees Assepoester, dat vind ik heel leuk. En dan moet je voorstellen, dan zit die pompoen, die zit in jouw huis. En dat is isness, zeg maar. Dat wordt een hele grote koets, wordt heel mooi. En dan moet de bankstel eruit natuurlijk, toch? Er moet wat uit, want dat kan niet meer. Dus nu in jou, zonder dat je daar invloed op hebt, groeit die grote pompoen steeds meer tot een groot iets prachtigs in jou. Begrijp je? En dat merk je omdat je steeds meer ruimte ervaart in je. Je ervaart steeds meer rust. Het hoofd krijgt weinig ruimte om alsmaar vanuit uit een reactie te reageren. Het wil nog wel. En dan wordt liegen, dus van jezelf nemen, van dit ben ik. Ik ben dit, maar je merkt, dit is nonsens wat ik vertel. Want het staat natuurlijk haaks op wat je in satsang allemaal beleeft en ervaart. En voel je al dat er in de onderstroom ergens iets aan het groeien is. Waarin je niet alsmaar weer, ik wil wat zeggen, of ik wil geldingsdrang, dat gaat allemaal weg. En je merkt dat het heel goed toeven is hier. Begrijp je? Heel natuurlijk. En als je dan reageert vanuit je bron, ik ben het zat man als je zo reageert, dan kan je ook de power in jezelf blijven voelen. Maar omdat de mind hier in deze vorm nog heel sterk aanwezig is, in contact met anderen, want op de een of andere manier hebben wij de illusie dat contact met anderen het allermoeilijkste is in de hele wereld. Ik weet niet wat dat is, maar daar hebben wij onszelf, zeg maar, aangewend.
dat het contact met anderen, dat is zo belangrijk. Dus er zitten heel veel belangen bij. Ze kunnen niet meer, maar als je dus groeit in die awareness, merk je dat je eigenlijk vanuit natuur, dus je zegt iets en je voelt, hé, ja, dit is eigenlijk wel zoals ik het voel. En dan voel je eigenlijk ook van, ja, maar ik wijs jou niet af, maar hoe je het doet is niet prettig. Begrijp je? En je houdt het open. Het gesprek wordt opener. Omdat je zelf minder last hebt van mind attacks. Want als je alle mind attacks in jezelf, en je gaat ze onherroepelijk krijgen, iedereen, dat is ook goed ook. Anders kan je het niet leren, anders kan je het niet ontdekken. Als je alle mind attacks kan hebben in jezelf, voor wie moet jij dan bang zijn? Voor wat moet je dan bang zijn? Ja, je zegt nergens voor, maar kan je het voorstellen? Dus je grootste angsten onder ogen komen. Voor de een is dat spreken in een groep. Voor de ander is dat gaan staan voor wat hij voelt. Weer een ander die heeft... Je kan 1001 redenen hebben. De grootste angsten die we hebben ze allemaal. We hebben ze allemaal. En we gaan daar doorheen. Want je ziet, het is mijn mind. Ik hoef nergens doorheen. Ik hoef alleen die mind attack te laten.